Zoals je weet ben ik zelf in deze wijk opgegroeid. En het eerste wat mij opviel toen ik na jaren weer eens echt terugkwam in de wijk, was dat de bomen zo ontzettend groot zijn geworden. De bomen zijn groot, ja. En dan heb ik, vervolgens heb ik er foto's van de jaren 50 op nageslagen. En toen zag ik inderdaad dat ze die boompjes toen hebben aangeplant. En die bomen die staan hier dus gewoon al een halve eeuw. Ja. Wij woonden daarachter, nummer 67. Ja. Maar wij hadden niet eens verwarming. En een fatsoenlijk bad hadden we ook niet, want we werden gewassen in het tijltje in de keuken. Ja, dan werden we elke zaterdag Vrijdag. Of vrijdag, ja. Dan werd onder de gijzer, ik kan me dat zelf ook nog herinneren, werd onder de gijzer werd een tijltje gevuld. De gijzer hadden wij ook niet. Nee, het water werd op het vuur gekookt. En dat ging met de ketel ging het in het tijltje. En dan werd je zo bij de oren gepakt. Één keer de week goed schoongeschroopt, zeg maar. Ja. Kijk, maar wat we hier nu zien, hè, dit gaat allemaal nog weg, neem ik aan. Ja, dat klopt. Dat blok daarachter waar wij gewoond hebben en de 4 op 1, dus de 4 hoog is dat, hè? Als je al die woningen ziet, dan vraag je af, ja, moet dat allemaal? Maar het heeft allemaal te maken met die grote aantallen. Tot 2020 zullen er hier nog zo'n 600 woningen in totaal gesloopt moeten worden. In deze wijk? In deze wijk. En eigenlijk is uitgerekend dat in 2020 hier 1500 mensen minder zullen wonen. Ja, als je weet dat over 10 jaar 1/3 van de mensen ouder is dan 65 jaar in deze wijk, dan geeft dat al wat aan wat de veranderde behoefte ook is op het gebied van de wonen. Wenn hij loopt, niet schoon, niet bijgehouden. Ik vind het gewoon verpauper alles. Is dat verpauper hier? Ja, vind ik wel. Ik vind hier wordt eigenlijk verwaarloosd alles. Want ik moet voor veel dingen moet ik bellen, want er ligt overal poep. En, maar je hebt zelf een hond? Ik heb zelf een hond. En een zakje. En een zakje. Je doet het wel netjes. Ja. Ik zal heel eerlijk zeggen, ik loop niet over dat grasveld waar duizenden drollen liggen, dat ik er doorheen loop. Waar gaan jullie spelen als jullie willen spelen? Daar in de Zijstraat. In de Zijstraat, dan mag het wel. Ja, er staan allemaal auto's, hè? Ja. Allemaal auto's en dan moeten ze iedere keer, pas op, voorzichtig, kijk uit, er staan auto's. Ja. Maar echt, en jij, wat speel jij? Ja. Ook in het Zijstraatje? Nee, en een paardje soms. De paardjes? Ja, en de paardje. Of helemaal voor. Ja. En voetballen, als jullie voetballen willen, wat doen jullie dat dan? Op de hoek daar is een huis met een grasveldje ervoor. En dan staat ene tegen het huis met de kippenhandschoenen aan. En dan trappen ze zo'n balletje. Maar ja, dat is dan maar zo'n klein grasveldje. Dus de bal rolt altijd de straat op. En ze rijden hier echt als gekken. En dan moet je echt zeggen voordat ze naar buiten gaan. En kijk links en rechts als de bal over de straat rolt. Want ze gaan er gewoon. Omdat het maar zo eng allemaal is. Ze kunnen nergens spelen. Maar hadden jullie nou de hoop toen hier al die huizen plat gingen van nou dan komt er een flinke speelweide voor de kinderen? Ja, precies. Ja. En dat duurt jullie te lang? Ja, vind ik wel, ja. Ja, nou, of je zo heel veel ruimte nog voor de kinderen nodig hebt, dat is de vraag. Hè? Want wat ik al meldde, vooral in deze wijk is die veroudering heel sterk aan de gang. Dat staat er los van dat je natuurlijk ook voor de gezinnen die er nog wonen met de kinderen zorgt voor een plek. Ja. Nou, een van die plannen is, om meer op die vraag van die kinderen in te gaan, is dat op de plek die we daar zien, daar zo tegen de kerk aan. De groene vlakte. En tussen de Lupinenhof, daar is gedacht om daar een multifunctionele accommodatie te maken. En er is ook het idee, daar zijn ook wel wat eerste schetsjes van, om daar ook een voorziening te maken, een soort speeltuin, in een soort Kronencafé-achtige setting, waar mensen ook kunnen verkeren en tegelijkertijd ook zicht zouden hebben op het speeltuintje wat daar gerealiseerd wordt. Jaren geleden heb ik handtekeningen opgehaald en er werd ook niks mee gedaan, terwijl dat al jaren hier zo ligt. Ja. En dit zou natuurlijk een prima plek zijn voor de kinderen, hè? Of een grasveld verder. Maar dan wordt alleen maar aan de ouderen gedacht. Maar geen wonder dat de jongeren hier niet willen wonen, want hier is ook niks voor de jongeren. In die zin zal dus dit gebied ook nog opnieuw ingericht worden. Als je het over zo'n visie hebt, dan heb je het over een 20-tal jaren. Dus je moet wel een idee hebben wat het toekomstbeeld is. Maar uit het feit dat er al een aantal nieuwe gebouwen staan, dat geeft aan dat de mensen ook wel niet zoveel geduld hoeven te hebben. Want we zijn al sinds begin jaren 2000 zijn we al bezig. Maar om dat hele beeld neer te zetten, daar zullen we jaren over doen.